2 minuten lang is Nederland joen stil. We bedenken oorlogsslachtoffers van de Tweede Wereldoorlog onder mij Oeruzgan en Mali. En major Rijn Faber van Minneskeer die bedenkt joen de kameraden die het voelen bij zijn missies. Ja, waar denken de militairen van nou aan als ze stil binnen? Daarover, deze bient in 1 op 1. Maar voordat we beginnen, eerst waar is de man in uniform die hier aan tafel zit? Even vaststellen. Major Rijn Faber van Minneskeer. 44 jaar oud. 26 jaar ervan is er in dienst van Defensie. Zo'n keer hier op missie naar het buitenland. Onder oren 2 keer naar Srebrenica en 2 keer naar Oeruzgan. En dan is het altijd goed om met thuis te komen bij vrouw Joke en dochters Jits en Mette. Op het stuit is hij plakvervangend bataljonscommandant bij het regiment Infanterie Johan Willem Frieso in Havelte. Ook wel bekend als het Friese bataljon. Ja, het Friese bataljon vol in ornaat, hè? Maar ja, krijg eigenlijk waarom van een weekje vakantie naar een oefening? Hoe is dat even? Wat doet een militair dat hij even waarom komt? Helemaal niks. Nee? Nee, lekker rustig gewoon. Zie je winkelen, sporten, lekker in de tuin. Leuke dingen met de familie doen. Ja, maar nou toch vol in het uniform, waar heb je dat moeten krijgen? Ja, voor jou mooi is ik uw herdenking op de Johannes Poskazerne te Havelte. Met wie elke keer de herdenking door van de meesten die het vallen binnen. Natuurlijk in de Tweede Wereldoorlog, maar ik in de missies daarna. Ja, en ja, zullen we Jo of Do? Ik heb Do. Zullen we was Do? Ja, maar in zo'n pak dan krijg je vrij een beetje een autoriteit. En Do heeft er een bijzondere rol, hè? Ik ben paradecommandant. Ja, ik maak de commando's Jan. Ik moet het geheel in de goede orde leiden. Ja. Ja, wat is dat voor ceremonie daar? Is dat een beetje vergelijkbaar wat wij zeggen bijvoorbeeld in Ljouwert? Ja, correct. Ja. Maar hoe gaat het? Nou, er komen, ik denk ongeveer een 4 of 4 van de man binnen aanwezig. Voor alle veteranen, detachementen binnen een afdeling, inclusief families. Het lijkt misschien wel een hele sombere bijeenkomst, maar het had ik een heeg reunie gehaald. Ja. Dus uiteindelijk gaat iedereen vaak maar een heel goed gevoel ervoor. Ja, kijk, als het op mijn grafen is dat je elkaar dan toch eens zeggen dan Ja. ergens wel gezellig. Maar nou ja, je steent daar wel stil en je steent daarbij stil bij mensen die je hem koen, die het vallen binnen. Sneuvelt, zodat ze dat dan nemen. Waar denk je aan in die 2 minuten als je dan stil bent? Nou, de 2 minuten worden je altijd heel lang. En ik heb als paradecommandant heb ik een centrale rol. Ik steen centraal. En in principe zorg ik alle detachementen al. Ik ben bij Indië, daar heb ik hele goede bomen mee. Dus ik pak stuk voor stuk pak ik de detachementen. En ik eindig bij het hele Oeruzgan. Ben ik natuurlijk zelf een aantal mensen heb je daar zelf verleden. Dan denken we extra aan de mensen. Waarbij ze herdenken, maar ik probeer het te eren. Nou, en komt er dan een specifiek naar voren, het verhaal? Ja, het verhaal wat persoonlijk heel dicht bij me zit, is het verhaal van het overlijden van Dennis van Uhm en Mark Schouwink in 2008. Ja, wat gebeurde er? Die ben sneuveld met een ID, een bermbom in Oeruzgan op hun waromtocht naar het kamp. Ja. En, ja, neem eens even mee naar die dag. Wie die rol daarbij? Ik wie in die periode in Oeruzgan wie ik battle captain. Dan zit je op een commandopost en dan stuur je de dagelijkse leiding over de patrouilles. En als er wat misgaat, dan moet je elementen samenstellen om het geheel weer kloppend te krijgen. Hè? Met luchtsteun, of met drones, of met praten. En we hebben een hele goede contact met de pelotonscommandant in die Boetenwien. En Dennis was in club zo waarom komen. Dus we gingen een goed plan maken. En op het moment dat hij zei, ik kom weer waarom. En dan hebben we gezegd, oké, prima, ik studie graag weer waarom op het kamp. En 5 minuten later kregen we het bericht dat er wat heel ernstigs gebeurd weer. Maar de patrouille. En uiteindelijk bleek dat bij de man sneuvelden. Ja. Ja, die wielen op slag de heer. En wat ik begreep, je hem kregen wordt namelijk een code hè? Ja. Hoe de radio. Ja. In principe is het zo dat we willen alles heel snel, want conform procedures. Was we het in chaos, werd het complete chaos. Dus we hebben hele strakke procedures hoe we dat heel snel afhandelen kunnen. Waarbij elke naam, elke persoon het een traaie letters en traaie cijfers. Dus we heel snel duidelijk waar de slachtoffers zien. Ja. En wie die beide jongens wie dat vriend of bekend of kameraden? Als je als officier in een bataljon heb je net dagelijks contact, maar de contacten die je hebt ben gewoon goed. Dus we kunnen elkaar als professionals kunnen elkaar goed. En dan waarom denk je dan specifiek aan die Dennis?
Nou, omdat ik in de situatie zie dat ik dat wit op een radio live in. Ja, Dus jij gewoon wat ik nee, je jaren de paniek in de stem van degene die op de radio kwam. Normaal werd er altijd de pelotonscommandant. Maar die wie het nou net, want die koert net meer. Nee. Dus we zien een adviseur die de bericht door de radio die. Ja, en dan gebeurt er iets bizars. Wat je eigenlijk in de meest vreemde films net bedenken kennen. Dan moet zien hart die het krek op die dag ontreden is als opperbevel hebben. Die moet dat dan bekend maken dat zijn zoon verstoord is. Dat gong zo. Vrijdagochtend, toen ik echt voor het eerst in mijn functie achter mijn bureau zat, vertelde mijn plaatsvervanger dat Mark Schouwink en mijn zoon Dennis gesneuveld waren. En dat er ook nog 2 zwaar gewonden waren. Dan wil je even niet achter dat bureau zitten. Nee, hoe heeft u dit beleefd toen? Ja, dat versterkt het gevoel wel heel erg. Hè. Als je hoort wie commandant de strijdkrachten, de dag ervoor, maakt het wel dat het extra speciaal is. Ja, bizar. Ja, Ja. dat is correct. Hem daarna nog contact met elkaar hoor ik Zien hoort is letter als commandant de strijdkrachten nog bij ons op visite geweest, op bezoek geweest, werkbezoek geweest. Maar ik in die periode heb er wel even met een aantal mensen praten over zijn zonne. Ja. Het wil heel veel indruk maken. Ja, dat verneem je nou ook wel, hè? Dat Ja. het nog wel eigenlijk heel jip zit. En ik heb begrepen, die jongens die bij dat ongeluk waren, die binnen er al in het goed om te hebben, hè? Die militairen. Nou, een aantal van hen die hebben wel mentale klachten. Ja. Ja. En hoe ga je hem er zelf dan mee om? Had je dit mooi maatje? Broers, voor mij persoonlijk? Nee, ik geloof wel dat ik een methode vond dat ik sommige dingen in de parkeerstand zet. Ja, dus je pakt iets op en die probeer je ergens voor te zetten. En als een dag is pak je hem er even uit om daarna weer in te pakken. En dat werkt voor mij persoonlijk het beste. Ja. Maar wat is er dan oorzaak deze dag dat het dan er even uitkomt? Hoe verneem je dat? Daar steed ik gewoon even extra bij stil. Ja, dus het is gebeurd op 18 april 2008. Dus elk jaar op 18 april. En hij altijd momenten voor je denken, oké, het is 18 april. Dan denk ik gewoon speciaal, een beetje waarom lutsen, denk je erom. Maar op zo'n dag is het in die 2 minuten, dan pak je maar even vast. Ja. En het blijkt dus dat echt volle mee gebeurt. Hè? Onder andere een verhaal wat Friesland skokte via Aldert Poortema. Dat is de les sneuvelen Fries in Oerisgan. Nou, zo kwamen wij er in 2008 als Fries publiek. Zo kwamen we dus achter. Eind november wie Aldert Poortema van Driels voortgingen voor zijn tweede missie in Afghanistan. In april zou er weer omkomen. Ik vind het verschrikkelijk om u te moeten melden dat het zeer waarschijnlijk is dat de militairen door eigen vuur om het leven zijn gekomen. Op het gemeentehuis in Driels leidt een condoleanceregister. En ook op internet streamen de reacties met duizenden binnen. De vriendengroep van Aldert, de Struikerdukers, zit gistermiddag bij elkaar in Driels. Ik heb de hele nacht net slept. Ik heb gewoon maar pieket. Ik denk constant om. Het is heel lang wel gebeurd en ja, je bent er zo vol waarom hij en ja, je kind er echt niet bij. Je verwacht gewoon dat er elk moment thuis komt. Ja, dit is dan een peer man voor dat ongeluk met Dennis van u. En dit maakt een stek weer mooi. Ja, Hoe ging dat? Nou, die volgens mij weer op 12 januari 2008. En elke groep ging 4 mannen naar Oerisland. En na de 4 mannen kwam de opvolging. Wij waren de opvolgers van de groep die het op dat moment in Oerisland ziet. En we moesten op verkenning wij in Oerisland om te zien wat wij er daadwerkelijk dwang is. Ja. Op dat moment zie ik op 12 januari wie ik in de commandopost. Dat is mijn werkplek worden over een aantal maanden. Werd op dat moment een operatie gaande wie. Maar dit einde. En dat was best wel heel bizar. Hè. We kwamen daar correct om. We wisten ook net wat we verwachten. En we kwamen midden in een ramp te lopen. Ja, want het was een flinke ramp, omdat het echt nog gebeurde totdat ze elkaar besketten. Hè? Extra heftig, maar ik dit weer via de radio al hier. Hè? Ja. Hoe gaat het dan? Wat roepen ze dan?
Dan roepen ze dat in principe eerst sketten wordt. En dat gaat even terug. En op laatst is het wel het idee en het besef dat er op elkaar sketten is. Ja. En dan probeer je met alle macht dat zo goed mogelijk op te lossen. Mooi medische steun en mooi extra coördinatiemaatregelen. Maar dat heeft natuurlijk net het hele goede effect. Nee, dat heeft een flinke impact gewoon. Ja. En dan vervolgens, wat gebeurt er dan? Wat is dan je belutsenheid bij zo'n jongen? Want koest al hem, gewoon ik persoonlijk? Ik kom net persoonlijk. Ben ik wel commandant worden van de club die toen die operatie mooi die had. Maar wij moesten waarom naar Nederland. En we zijn mooi de beide jongens en de groep dat ze bij hadden, weer wij naar Nederland vlogen. Ja. Dus we zijn op elk station hebben we een tussenlanding maken. Voor mij hebben we 3 keer een remceremonie mooi maken. En uiteindelijk ben we 80 keer Eindhoven en ben we verloren. Ja. En ik heb begrepen dat is de merk vervierd heeft, toch? We hebben in hetzelfde taststel hebben we zitten. Ja. En dan maak ik gewoon als mensen gewoon heel veel Dan zit indruk je op. er dus heel dichtbij. Ja. Nou, we hebben het Joet ek oer bedenken en hoe ging je om met de slachtoffers? Nou, dat is ik al indrukwekkend verteld hoe je hem dat doorgejoen, 2 minuten stil en wij omdenken. Bij Poortema is het zo dat er nog altijd een goed tocht wordt en de vrienden en de familie daar ook heel soort aandacht om besteden. Nou, wij mochten zien bij de vrienden en bij de familie hoe ze dat doen en hoe dat nog altijd in leeft. Zie maar heel mooi. Ja, een hele grote klap. Het is... ja, juist de jongen hebben het gehad en... ja, je wilt eerst niet lopen. Maar op een gegeven moment, ja, dan blijkt van morgen ik weer. Dat je de naam op het nijsje jaren, teletext lezen. Ja, dan is het toch echt weer. Ik denk dat het heel belangrijk is dat we dit mooi snel doen. En dat we goed, ik kom de familie en iedereen goed om te denken gewoon. En dat we gewoon bij hun kunnen wezen. Hoi. Hey. Heren, je bent er al even. Ja, ik ben er al even. Ja. Hey. Hey, goed je te zien. Ja. Hey, Hey. nou, goeie. Hoi. Hey. Hoe is deze week van je, die dagen of jou allemaal eten? Nou, je laat je wel een beetje op, ja. Het is altijd weer een vrij emotionele dag natuurlijk, hè. Ik kies dat lezen wel met daar, want ja, dat ik een sneuvel en die worden herdenkt en ja, daar is je nog een zoon nog ik bij, dus dat, ja, dat is anders dan vroeger. Toen werd ik al mooi natuurlijk, op jou mooi, op de stille tocht dat wild, maar ja, nou is je eigen zoon erbij. Ja, niet die weten wil wel dat. een hele andere dimensie krijgen. Ja, dat denk ik Ja. nog weer. We jou het wel een plak, maar we zouden het nooit vieren. Dus ja, we komen regelmatig nog bij de ouders van Aldert. En dan hebben we het er even over. Er komen zelfs nog collega's van Aldert. 12 januari staan ze voor het door, op zijn jeetje staan ze voor het door. Fjouw mooi. Ja, maar ik lees ik blom, dat, ja. Het is traditie, het is heel gewoon. Ja, maar het wordt een jipper. Ja, het wordt jippen. Ja, Ja. als ze er net komen, zo zou ze eigenlijk missen. Ja, Ja. ja. Maar ik denk dat Ja. het wederzijds is. Of zien ze al lang verder is. Ja, Ja. ja, ja, Ja. Ik vind het belangrijk om er op die momenten voor de ouders te wezen. Ik weet dat die het heel erg waarderen. En ja, op zulke dagen, ja, dan is er toch meer aanloop ik bij de ouders. Maar dan ja, is het ook altijd wel een mooi moment dat je daar emotioneel binnen. Om ja, even over Aldert te praten, maar ik gewoon even een drankje te drinken op Aldert. En ik even over andere dingen te praten. Het is zo mooi dat we net alleen nog naar huis te gaan. Want dat zou ik vreselijk ja, vinden. ja. Maar dat we hier binnenkomen in huis. En Dat nou er jongens, meisjes binnen. Want anders dan zit je Ja. erin. Nou, dat ze dan ook aan en we denken. hoeven net niks in elkaar te zitten. We weten al hier van elkaars verdriet. Maar het is mooi te delen, het gevoel zonder wat te zeggen. Ja, ja. Als jou mij niet meer herdenkt,
dan binnen meesten die sneuvel binnen er echt niet meer. Dan is ze echt deer. Dus we moeten echt denken, bloeien. En dat moet dwang. Belangrijk. Dat is dus plicht. Ja, voor iedereen die sneuvelt is of omkomt, is verzetstrijders, iedereen. Dat is dus plicht. Het respect Het voor hem. respect en Ja, nog eens er echt niet meer. want ze gingen wel voor u, hè? Ja, Ja, voor Ja. uw vrijheid. Dus dat moeten we Ja. gewoon volhouden. ja, want vrijheid is het allermooiste wat er Wat is. is. Wij vinden het heel gewoon dat het er is, maar Ja. het is soms zwier bevochten. Ja. Dat je op heen om je Dat is heen. heel overal. Ja. En dan het mensen binnen die opstaan en wat ze Nee. doen, ja, dan hoort alles op. Ja. Dus ik ben altijd helden. Ik ben hier. Ja. Ja. Ja, indrukwekkend hè, dit. Ja, heel mooi. Ja. Hoe zus je nou naar dit soort beelden? Ik vind het heel mooi dat de kameraden van hem nog steeds daarom denken. Maar ik vind het heel mooi dat de boeren maar het bataljon bestaan. Maar de jongens die er toen bij belutsen, die nog steeds bij u zien in de eenheid zitten, dat die nog steeds bij de familie Poorten maar longs komt om contact te houden. Ja. Om net alleen altijd te herdenken, maar ook om de familie te eren. Ja. En gebeurt dat op een goede manier? We jerk wel dat het leger de moeite maar gewoon heeft, hè? Meestal maar PTSS en familieleden die het net heel goed weten hoe ze ermee omgaan moeten. Hoe gaat dat? Ik vind het vooral mooi dat misschien net het officiële dan de boventoon heeft, maar met name het liedskalig toch de contacten bewaren wil. Ja. Want doe je dat zelf ook? Is dat persoonlijk ook bij mensen die het invullen hebben? We hebben bijvoorbeeld een simpel voorbeeld. We hebben een trainingsincident hebben in 2000 heb ik een jongen verlen. En ik probeer toch maar de familie toch de contacten te houden. Ja. Dat is wel lastig, maar als je er denk je keer ophoort, gebeurt het nooit weer. Maar waarom is dat lastig? Ja, iedereen heeft het druk. Het gevaar sluipt erin dat het verwettert, dat Ja. contact voortrekken. Maar we beseffen ze al wel, als we hem ophouden, dan kunnen we het nooit weer opstarten. En dat is, als je zegt ik heb respect voor mensen, dan moet je dat ten koste van alles dat bewaren wil. Ja. Want uiteindelijk ging het er bij hem alweer de bob op het moment dat je hem daarheen ging. Het kan hem alweer hoe komen. Dus hoop- kan die familie ook hoe komen. Ik hoop als er mij wat gebeurt, dat ze mijn familie altijd steunt wil. Ja. Want hoe is dat thuis bij hem? Thuisfront, hoe gaat hij met die spanningen om? Is dat voor het best? Dat heeft wel impact op de familie. We merken wel dat het gezin er lijst van heeft. We hebben een hele sterke vrouw, een hele hecht gezin. We winnen heel bewust bij wij minstens winning blijven. Met name om de familiebond, dat die heel sterk is. Op zo'n momenten de wol erin sleept. Ja. Binnen momenten west dat het heel dreig wie, ik vind je. Als je de laatste missie in wie een soort contact, dat was ik nadeel. Ja, hoe bedoel je het? Dan krijg je alles mooi. Dus alle ellende, rotzooi die het in het gezin is, van simpele dingen, mensen die ziek zijn, schoolresultaten en alles, dan krijg je alles mooi. Op het moment best zoals ik ben een paar weken jerken met. Ik weet zeker dat het impact heeft op het gezin. Ja, maar je hem dat, hoe doe je hem dat nou dan? Als het dan voor het best, hoe is het contact? Nou, we konden de laatste missie zitten we eerst instantie in een hotel. Dat is op zich dat is heel lekker. Dus toen konden we vrij snel skypen. Maar bijvoorbeeld de eerste missie die we hier in Srebrenica, konden we per maand 12 minuten bellen. Ja. Nou, dan moesten we inschrijven wanneer dat weer. Nou, ik weet zeker dat die zei de mem studio spat zeggen altijd, snijdt jongens. Dus we hasten altijd dat ik een één keer in de maand berichten kon. Ja. En de pas die er toen ik ontzettend lang wordt. Ja. Ja, en dan is 12 minuten heel kwaad. Ja. Om dat te vertellen wat die emoties binnen en als het Ja. even in de shit is. Dat slaagt het net. Dat is meer gewoon van, het gaat goed, geen zwaarder Nee. en that's it. Hey, want dan heeft ik twee mooie famkes. Ze ben ik mooi en die vrouw is ik mooi. En ja, toen zei ik wil dit eigenlijk wel even chillen. Pak het maar even bij. Dus ik een manier om het wat draaglijk te maken, wel herkenbaar wezen van mensen die het voortmaten. Wat is dit? Het is een kalender die maakt is terug Jits en Mette. Ja. Werd ze de dagen oud kennen. Toch maar iets bijna toch wel moeite, maar die dagen, hoe volle ben je jouw mannen? Ja, ik zeg je december 2014. Is het wat te zien? Ja, zou misschien dat. Daar ben je bijvoorbeeld we zien 130 dagen nu te rekenen. Ja. Zo voor jou maar naar voortgaan. Maar zoals in elke goede traditie van militairen wordt het vaak altijd wat langer. We zien wat dagen mist. Ja. Maar dat is gewoon fantastisch. Die, en dan stempelt ze zo van, dan Stempelt komt ze. het weer rond. En maar speciale dagen, een hatsie of een kleurke. Ja. Fantastisch. Maar is er help eventueel voor die band dat ze vragen heeft van waar is height en wat is het spannend? Of
Is daar wat voor? Ja, Defensie had wel daar een aantal instanties voor net alleen voor de militair, maar ook voor het thuisfront. Uw dochter die wat lijst met name van oké, hou het eens voort, die er mentaal wat lijst van. En dan kan Defensie wel daar hulp in bieden. Oké, en dat helpt ik? Wij hebben net gebruik van maken, omdat het in Zwolle weer te vier. Ja. Maar ik ben al heel blij dat de instanties er binnen. Ja. Goh, wat een verhaal. En bijzonder ik dat je het zou vertellen worst. Als we nog even vooruit zeggen, hè? Want Nederland zit, of in ieder geval Europa zit wel wat onder spanning. Hè? De dreiging met Rusland, met IS. Ja. In België herinneren collega's van daar alweer hoe stritten. Ja. Hoe zust dat nou? Hoe zust dat nou? Maar de dreiging of de militair nog steeds? Nou ja, dat het toch weer dichterbij komt. Is dat iets die zwaar genoeg maakt? Ja, dat moet je zwaar gaan worden. We hebben natuurlijk elke dag als militair moeten maken zien. We draaien hele grote zwargen. Dat is de Russische, Rusland, refugees en radicaliserende islam. Ja. In Irak hebben wij jongen wat vluchtelingen beschutten kunnen. Als je zo volle mensen in Koerdistan op de vluchtlijn binnen en te plak binnen, dan moet je hier eigenlijk in Nederland net klaar. Hè? Nee. Maar we merken wel, bij mij bijvoorbeeld net in uniformreis, we merken wel dat de dreiging altijd thuis, waar ik in Boeteloon aanwezig is. Hoe is dat eigenlijk? Dat is nou het pak wel aan is, maar als die een auto aan zijn een jasje doorheen het mast. Als we alle goede militaire besluiten, dan sluiten we ze daarbij. Ja. Dan hebben we daar absoluut geen moeite mee. Nee. Zo, on the record. Correct. Ja, maar dat lijkt me wel heel frustrerend. Je knokken daar van je loon, je offert je vrienden en levens op en dan maak je het pak net aan. Nee, als je daar mooi een meesleven sparrie, dan maak je dat zo. Wat is die dreiging echt zagrut voor je op dit site? Ik weet net hoe groot de dreiging op dit moment is. Die is er wel west. Er een aantal indicatoren en zo van oké, prima, nou geef je oor tot deze maatregelen. En daar leef je dichtbij. Ja. Hey, er staan 1 miljoen mensen staan om 8 uur 2 minuten stil. Denk je dat zeker om je denken? Weet ik net. Wat hoopst? Nou, ja, tuurlijk hoop je dat, want je liet net van niks je zin in insteken om te strijden voor vrijheid, waar dan ik in de wereld. Dus ik hoop je wel dat ze denken van oké, prima, het is wel voor een goede zaak. Maar ik ga liever dat ze denken aan de herdenking van de meesten die vallen zijn en het eren van hun families. Ja. Oké. Bedankt voor die verhaal. En hebben we het eens even vanuit de eigen van de militair Sjoen. Graag gedaan. Mooi. En succes, Joen, daarbij, de bedenking. Ja, dit wie bient alweer in een bijzondere Ian-Opinion. Ik wens je nog een hele mooie Joendag. Morning, Bie. Oh, nee. Morgen ben we er helemaal net. Maar, vreed wel. En dan komt Shinky Knecht. Oké. Gezellig. Hey. Brood? Brood?